Yo, Gianan hier en welkom terug bij deze nieuwe video van F2021 My Team Career Mode. Het heeft een week langer geduurd dan normaal, maar dat kwam vanwege werk. Dus we zijn weer terug met My Team Career Mode. Gelukkig maar, heb je de vorige aflevering gemist? Zal ik die eerst even terugkijken voordat je deze gaat zien? Dat kan recht boven het i'tje. Klik daarop en zie die aflevering verschijnen. Ben jij trouwens nieuw op mijn kanaal? Abonneer dan voor meer wekelijkse F2021 My Team Career Mode content. Schakel ook een lekker belletje aan als je geen enkele aflevering meer van mij mist. En ja, dus zou ik zeggen, laten we doorgaan met de kwalificatie voor de grote prijs van Japan. We zijn inmiddels aanbeland bij Q1. Kijken of wij door kunnen komen naar Q2. Suzuka is altijd een lastig spel. Baan eigenlijk op het spel vanwege mijn controller. Ik moet veel handelingen doen met één hand en dat gaat ons lastig. En de curb zones zijn hier ook heel dodelijk op, dus daar moeten we gewoon voor oppassen dat we daar niet al te veel van raken. We komen aan bij de laatste paar bochten in Suzuka, nemen twee pionnen mee in het proces. Het is geel in sector 2, maar wij komen op een P6 terecht met 1.31.3. Hey, dat was een Aston Martin. Vettel uitgevallen. En wat doet die Williams daar? Dat was Nicolas Latifi. Daar was iets gebeurd toen ik mijn ronde was starten. Ik drukte op Flying Lap en toen zag ik dat in één keer. Ik weet niet wat daar is gebeurd. Precies is gebeurd. Ik weet alleen dat Vettel zijn rechte achterwiel gewoon was afgebroken. Vind ik heel gek, want een band zit meestal met een touwtje vast aan de wagen. Ik heb helaas ook geen replay camera. Dus dat is enorm jammer. Maar dat geeft helaas voor ons niks. Vettel is wel uitgevallen. Latifi doet denk ik ook niet meer mee. Wij gaan onze laatste run in Q2. Sorry, in Q1. Mijn fout. Ik heb een klein beetje moeite met de bochten. Verlies ook wat tijd. En dan stuur ik daar iets te veel naar de curbs toe. En ben ik de auto kwijt. En is het einde oefening voor ons. Onze tweede run moeten we helaas laten schieten. We moeten hier oppassen dat we niemand raken. Was er wel even heel close met Yuki Tsunoda. En ik heb gewoon grind op mijn banden. En dat merk ik ook. Ja, ik weet niet wat ik daar deed. Maar ik stuurde gewoon niet in. Weer een 360 graden spin helaas gemaakt. Einde oefening. Bottas het snelste. Lewis daarachter op 1000ste volgt. En wij staan op de laatste plek voor de grote prijs van Japan. Voor carrière aflevering 15. We gaan kijken wat het gaat worden. Ik verwacht een moeizame wedstrijd. Maar goed, dat geeft niks. We geven nooit op. Daar gaan we dan voor de race in Suzuka. Welcome along then to the magnificent Suzuka International Circuit. A stone's throw away from Isa Bay in the beautiful Japanese countryside. What surprises lie in wait for us today in the Japanese Grand Prix. A lap of this historic racetrack covers 3.6 miles, and it's the only time during the season that we race on a figure of eight racetrack. The drivers can expect some intense G-forces through the 18 corners on offer here, as they experience some of the highest average apex speeds on the Formula One calendar. And keep an eye out for overtakes going into the final chicane. And with me as usual is Anthony Davidson. Let's have a chat about McLaren. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do. And that's definitely contributed to the performances we've seen. With the race minutes away from starting, here's what today's grid rundown looks like. Sergio Perez will lead us away from pole position. And it's Valtteri Bottas that completes the front row. Moving on to the rest of the grid, we have Hamilton, Verstappen, they've taken a grid penalty, Esteban Ocon and Stroll, Raikkonen, Leclerc, Vettel and Lando Norris. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Russell, Sainz, Daniel Ricciardo, they've taken a grid penalty and Tsunoda, Mazepin, Fernando Alonso, the Professor. And Antonio Giovinazzi, Latifi, Mick Schumacher, Gasly, and Marcus Armstrong. It's almost time for those five red lights to go out. Then let's see who can prevail today.
We zijn inmiddels aanbeland bij de auto. Ik ga denk ik voor medium hard. En neem een extra fuel mee om hard te kunnen pushen. Geen regen voorspeld voor de Grote Prijs van Japan. Dat is goed om te zien. Daar gaan we dan voor carrière aflevering 15 van F1 2021 My Team Career Mode. We starten op P17. De lampen zijn uit en we zijn onderweg. En we komen gewoon goed van de startplek. Iedereen komt gewoon goed weg. Alonso net wat beter dan Nikita Mazepin. Het is een beetje druk bij Mazepin. Beetje duwen met Fernando Alonso, want we wielbengen elkaar. Maar we zijn er voorbij in de eerste bocht. Ja, tweede bocht eigenlijk. En zijn naar een P15. De volgende heet dan Yuki Tsunoda. Maar ik begin nu al te merken, we hebben last van deze S-secties. Waarom? We hebben geen downforce. En Alonso kan daar misschien kijken. We hebben een momentje overstuur op de exit. Alonso kijkt er naar de buitenkant. Lukt dat? Het is heel close, maar we houden hem gewoon in gedwang. En dat is nog steeds P15. Goed om te zien. Dan moeten we nu ons focussen naar Yuki Tsunoda. En kijken op wat wij daar kunnen doen bij de Japanner. Hij rijdt in de snellere Alfa Tauri. Wij rijden ook op die medium compound. En hebben weer een momentje overstuur. Ja, waarom? Ja, de baan ligt deze auto gewoon niet goed. Dat is het. Maar hopelijk kunnen we misschien wel naar punten rijden. We staan op een P15, dus we zitten in de buurt. Onder nummer 3 is het als DRS beschikbaar wordt gesteld. We zetten een 1.34.2 neer, 4,7 seconden sneller dan onze beste tijd. Alonso nog steeds naar een P16. Yuki Tsunoda rijdt van ons weg, dat gat is 1,2 seconden. We moeten ook oppassen voor deze curbstones, want die kunnen heel gevaarlijk zijn. Ricciardo naar een P13. En Alonso komt dichterbij. Dat had dus 15e inmiddels. Groen in sector 1. 27.000ste sneller dan onze vorige tijd. Dus dat is goed om te zien. Dus we zijn aan de verbetering bezig. Wat betekent, we kunnen harder pushen. We hadden net weer een moment op die flauwe knik naar rechts toe voor de hairpin. Dat blijft gewoon een lastig punt voor ons. Gooi onze overtakeknop aan. Hier een herhaling van de start met de mooie witte Red Bulls. Die niet in real life tijdens de grote race van Japan te zien waren, maar nu wel in het spel. Perez kwam gewoon goed weg en Verstappen kwam heel goed weg, zie ik. Hij heeft daar al gelijk Lewis Hamilton te grazen genomen. Nee, nog niet. Wij duiken daar aan de binnenkant van Mazepin en Alonso en zijn er dus voorbij. Nee, Verstappen is er niet voorbij aan Lewis Hamilton. Maar ik dacht even dat hij hem had. Maar helaas. En dan maken we hier zometeen een fout op de exit van de knik naar links toe. Die komt nu in beeld. Deze knik. Momentje overstuur. Je zag de auto wegspringen en Alonso keek daar gelijk aan de buitenkant. Dan moeten we hier van heel ver komen. Een brutale actie aan die binnenkant zetten. Beide gaan wijd. Ik en Alonso, maar toch behouden wij die P15. En zo verliep de openingsronde in Japan. We zitten in ronde nummer 6 van de wedstrijd. Alonso valt daar misschien aan de buitenkant. Maar je weet, aan de buitenkant aanvallen lukt hier nauwelijks. Je moet dan echt van ver komen en er echt goed naast zetten. En het ideale is gewoon de binnenkant pakken. Dus als aanvaller dat jij naar de binnenkant gaat. En dan als je hem dan gewoon voorbij je zet, ja, dan kan de tegenstander niet meer insturen. En dan heb je bijvoorbeeld P15 van mij veroverd. Ik noem maar wat. Russell is naar P14. Waarom? Yuki Tsunoda is Russell voorbij gegaan voor P13 dus. Russell rijdt ook op die medium compound. Wij rijden dus ook op die medium band en gaan langer door dan de rest van het veld. Klein beetje te ver ingestuurd. Alonso kan daar misschien kijken, maar we hebben hem daar mooi op de exit. En dat is goed om te zien. De druk staat er ook op bij Alonso, want Giovinazzi die zet druk. Ronde nummer 7 is het als Perez leidt. Die gaat ronde nummer 8 alweer in de grote prijs van Japan. Met die speciale livery voor Honda. Hamilton naar P3, Bottas naar P2. Ik vind het wel een hele mooie livery. En misschien ook in de volgende aflevering zien jullie hem ook nog in Austin in Texas.
waarom Codemasters moet dan weer een patch gaan aanmaken dat delivery weer wordt veranderd, gewijzigd, want delivery is maar een tijdelijke livery. Ocon naar P5 doet het goed voor Alpine. Verstappen naar P4. We zitten gewoon in ronde nummer 7 van de wedstrijd als Antonio Giovinazzi, de Italiaan, Gasly heeft verschalkt. Waar is Alonso? Alonso is ver teruggevallen, zie ik. Ik weet niet wat er gebeurd is. Giovinazzi kijkt daar aan de buitenkant, maar dat lukt niet, want we remden gewoon wat eerder. We bewogen wat in de remzone, zodat Giovinazzi naar buiten moest. Want aan de binnenkant was geen plek. De banden zien er nog gewoon goed uit. We zitten in ronde nummer 8 van de wedstrijd. Gasly nu naar P16. Alonso naar P17. Dus ik denk dat het met Fernando Alonso aan de hand is geweest. Misschien heeft hij iets geblokkeerd en zijn Giovinazzi en Gasly hem voorbij gegaan. Weet ik niet zeker. Kan. We zitten daar bij de hairpin en Gasly kan daar achterlangs terugkruisen. Nee, lukt dat niet. Dat lukt niet. Dan probeert het hier dan aan de binnenkant. Gasly zit daar aan de binnenkant en raakt ons. En Gasly is uitgeschakeld. Gasly uitgeschakeld. Ik zag zijn band gewoon helemaal raar bewegen. We hebben een virtual safety car. En het is gelijk een safety car geworden. En Alonso heeft een 5 seconden tijdstraf. Gasly uitgeschakeld. We gaan dus naar binnen. Maar hier is een herhaling van dat incident. Gasly keek op een plek die er niet was. Hiro. Hij raakt ons. En wij raken Gasly weer. En dat betekent einde verhaal voor Pierre Gasly. Er zijn meerdere mensen geraakt overigens. Onder andere Schumacher volgens mij. Maar eerst nog een aanboord shot van mijzelf. Gasly zit daar aan mijn buitenkant. Kies dan hier voor die binnenkant. Ja, en dat gaat niet. Dan komen wij terug op de baan en raken Gasly. En Gasly is hier gewoon het slachtoffer van zijn eigen ongeluk. Zo simpel is het. Wij hebben geen schade opgenomen, gelukkig. Bij Hamilton in Spa was het trouwens anders. Ja, en hier moet Gasly eigenlijk niet zijn. Hiro. Dat had hij niet moeten doen. Hij tikt ons aan en wij tikken Gasly weer aan. En voor Gasly is dat fataal. Hij rijdt een Williams volgens mij nog achter op Pierre. Het is Nicolas Latifi. Ja, en Latifi kan, die moest eigenlijk afremmen, alleen dat deed hij niet. Voorvleugel Latifi is weg. Volgens mij rijdt Schumacher ook nog bovenop, volgens mij. Oh, Schumacher moet daar even ontwijken. Ja, daar kan Schumacher dus niks aan doen. Voorvleugel kwijt van Mick. Hij moet dus naar binnen voor een nieuwe neus. Volgens mij zat mijn teamgenoot daar nog achter. Marcus Armstrong, die heeft ook wat beleefd. We zijn aan boord bij hem. Kan hij wel goed doorkomen door dit incident? Het is daar gewoon geel. Hulp, chaos hier ook. Iedereen staat stil. Wow, Armstrong kan nog maar net op tijd remmen. Dat is goed gedaan van de Nieuw-Zeelander. Of Australië, volgens mij is het Nieuw-Zeelander. En dat is, ja, nice. Lekker gedaan, Marcus. De safety car is dus op de baan. Alonso heeft een tijdstraf van 5 seconden, zie ik. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your delta was negatief, die is nu weer positief. En we duiken naar binnen. We hebben daar wel een muurtje geraakt, maar geen schade aan de voorvleugel. Alonso heeft een tijdstraf van 5 seconden. Ricciardo is binnen voor zijn pitstop. Giovinazzi binnen. Mazepin is binnen. Armstrong blijft buiten, zie ik. We moeten ook dus voor een nieuwe neus. Blijkbaar. Go, exit now. We're racing on the exit. Go, go, go. En we pakken Alonso in de pitstraat. Moet de Mazepin wel voor ons zich dulden. Hij moet. Ik weet niet hoe ik het zeg. Ik dacht, ik zeg het even hardop wat ik wou zeggen, maar dat is dus niet goed. Mazepin dus voor ons. Hij rijdt op die softbanden. Hij moet dus nog een keer naar binnen. Waarom ben je niet naar de harde band gegaan, Nikita? En de Aston Martin wacht op de Mercedes. Ja, de safety car dan wacht op de Mercedes, niet de racehouder. Maar goed. Ja, ik vind het nogal vreemd van Haas wat ze doen. Want Nikita moet sowieso nog een keer naar binnen. Als ze nou gewoon naar die harde band waren gegaan, dan kon Nikita misschien punten pakken. Wie weet, hè. En misschien kunnen wij ook punten pakken, maar het is wel heel optimistisch. En zo ja, als we het gaan redden, ja, dan is het gewoon uitstekend knap.
van P17 naar een P8 of een P7, ik noem maar wat. Het zou wel nice zijn, maar ik ben bang dat het niet gaat gebeuren. Ja, we vielden iets te ver terug van Nikita Mazepin. De remmen gaan we onder controle zien te houden. Ik wil namelijk wat warmere remmen hebben. Wanneer duikt de safety car naar binnen? Dat is de vraag. Hij duikt naar binnen. Ja hoor, hij heeft geluisterd naar mijn call. Dankjewel Ben Mylander. Dankjewel Michael Masi. We moeten nu ons gaan focussen op de herstart in ronde nummer 11 van de wedstrijd. Wat gaan we zo meteen doen bij Nikita Mazepin? We gaan de achterbanden nog wat opwarmen. Het is gaan hier in Singapore. We hebben een momentje overstuur bij de herstart en dat ziet Giovinazzi. We zijn niet wakker gebleven, want Nikita Mazepin rijdt gelijk van ons weg. Giovinazzi kan kijken, maar wij verdedigen die binnenkant. Kijk dan daar wel naar de buitenkant, het was daar krapjes, maar toch redden wij het heel mooi in ronde nummer 12 van de wedstrijd. Er zijn nog 15 rondes te gaan, dus het schiet al aardig op. Giovinazzi kijkt naar de buitenkant, maar dat lukte niet. Dat is goed gedaan van ons om de auto zo breed mogelijk te houden en meer exit-snelheid mee te nemen, zodat Giovinazzi niet kan kijken bij ons. Zo moeten we dus gaan doen voor de rest van de wedstrijd. Mazepin moet sowieso nog een keer naar binnen. Ricciardo moet volgens mij niet naar binnen. Giovinazzi hoeft niet meer naar binnen. Alonso hoeft niet meer naar binnen. Dus ik denk dat Haas zichzelf in de voet heeft geschoten door Nikita niet naar die harde band toe te gaan. Dat is jammer. Het gat naar Mazepin is nu 17e. Dus we komen wel wat dichterbij bij de Rus. 18e is het nu. Bijna 19e, maar goed, dat geeft niks. Het is ook logisch, want Nikita Mazepin rijdt ook op twee compounden zachter. Die is sneller in deze beginfase van zijn banden. Maar dan komen de banden komen dan langzaam naar de harde jongens. Oftewel, de jongens met de harde compound. Groen is sector 2. 36.000ste sneller. En Mazepin is gewoon van ons weggereden. Dat gat is 3,5 seconden. Groen. En we zijn 2/10 sneller dan onze vorige beste tijd. Alonso kijkt daar naar de buitenkant. Lukt niet. Oh, geel. Alonso kwam volgens mij op die curbzone terecht. Oh, terwijl Giovinazzi ons heeft geraakt. Alonso. Niet Raikkonen. Alonso kwam te ver op die curbzones. Die kwam te veel op de curbzones en verloor daar de auto. Ja, die curbzones zijn gewoon ongelooflijk gevaarlijk. Iemand gaat daar langzaam. Ik weet niet wie. Giovinazzi in ieder geval wel, want die hebben wij per ongeluk geraakt. En hebben een waarschuwing gekregen. Dat gat naar Giovinazzi is inmiddels 3 seconden. Hij heeft een voorvleugelprobleem. Het gat naar Mazepin is inmiddels 5,4 seconden. Dat gat is best wel groot. We zitten in ronde nummer 20 van de wedstrijd. En iedereen is al naar binnen gedoken. En wij rijden dus op een P10 rond. Charles Leclerc naar een P9. Op de softband. Het is daar geel in sector 3. Daar rijdt iemand heel langzaam. En daar gaat ook iemand uitvallen. Yuki Tsunoda. Uitgevallen in de wedstrijd. Dat is jammer voor Yuki. We hebben een klein beetje moment op de exit. En Leclerc rijdt van ons weg. Dat is 5,3 seconden. Strol voorbij aan Latifi voor het laatste punt. We zitten in ronde nummer 21 van de wedstrijd. Nog 6 rondes te gaan. En ik hoop toch dat we echt in de punten finishen. Want dat zou ons tweede achtereenvolgende puntenfinish zijn. Na Singapore en deze wedstrijd, want in Singapore kwamen wij als derde over de finish. We hadden gewoon een podiumplek veroverd, maar hoe we dat hebben gedaan, om hier eens even terug te kijken. Kan rechts in het i'tje, kan je daarop klikken en dan zie je die aflevering verschijnen. Stroll is voorbij aan ons, maar dan vallen wij hier gewoon agressief terug aan. Niks beschadigd en dat is nog steeds P9. Krijgen een waarschuwing vanwege het doseren met Lance Stroll, maar dat is geen probleem, want het is maar een waarschuwing. Dus ja, Stroll kan alleen maar kijken, zie ik. Er zijn nog 4 rondes te gaan in de wedstrijd. Stroll doet er een aanval aan de buitenkant. Is daar heel close.
Maar toch houden wij hem breed. Alonso naar P11. Gat naar Charles Leclerc is inmiddels 16,1 seconden. Dat gat heeft hij gewoon helemaal weggereden. Dat is niet meer zo klein. Het was eerst 5 seconden, nu is dat 16,6. Jazeker. En dus halen wij Charles Leclerc ook niet meer in. Hij heeft wel de snelste race-rondepunt in handen. We zitten in ronde nummer 24, een ronde later. Als Ocon het dit keer probeert aan de buitenkant, lukt dat bij Esteban? Dat lukt niet, want wij verdedigen gewoon heel scherp. Stroll is naar binnen gedoken. Perez leidt de wedstrijd en gaat ronde nummer 25 alweer in. Iets te veel op het gas. Maar wij houden die bocht gewoon mooi kort. En dat betekent dat Esteban Ocon niet kan aanvallen bij ons in ronde nummer 24. Er zijn nog 3 rondes te gaan. En een puntenfinish gaat er weer aankomen. Dit moeten we alleen nog even zien vol te houden. Van 2 Alpines en een Aston Martin van Sebastian Vettel. En misschien nog wel een Alfa Tauri van Pierre Gasly. Volgens mij wel. Ocon zit te kijken. Dat gat is 2/10 bij 130R. Maar Ocon kan hier niet aanvallen. Hier dan wel bij de chicane. Ocon remt heel laat. Dat zien wij. Beetje wielbengen met elkaar. Maar toch hebben wij die plek mooi vast weten te houden. En dit keer is Fernando Alonso degene die mij gaat proberen in te halen voor P9. Lukt dat bij Fernando? Want Fernando probeert het aan de buitenkant. Maar dat lukt niet. Kan hier aan de binnenkant kijken? Nee is het antwoord. En dat is goed om te zien. Want zo tikken wij de ronde alleen maar af. En nog 2 rondes eraan. En zo wordt het wel erg moeilijk voor Fernando Alonso. We maken een klein foutje. Alonso tikt ons aan. Maar heeft geen voorvleugelschade. Richting 130R. Wat gaat het worden bij Fernando Alonso? Wat gaat hij doen? Wij moeten gewoon gaan verdedigen. Mooi. Goed zo, we verdedigen gewoon mooi die binnenkant. En dat is nog steeds P9. Maar nu komt het DRS-gedeelte. We gooien onze overtaking op aan. We zitten in de ene laatste ronde van de wedstrijd. Wat doet Fernando Alonso? Kijk naar de buitenkant. Maar dat lukt niet, want wij verdedigen mooi die binnenkant. En hij kan er niet langs. Dat is goed om te zien. Ocon na P11. Doorverwezen buiten de top 10. Door Fernando Alonso. Het is geel. Het is geel. En Alonso. Daar iets is mee gebeurd. We hebben blijkbaar Alonso geraakt. Ik heb niks gevoeld trouwens. Perez gaat de laatste raceronde in. Ocon probeert daar een avond te doen voor P9. Verstappen en Hamilton knokken nog voor P2 zie ik. Maar Alonso weg. Geen punt voor de Spanjaard in Suzuka. We zitten in de laatste ronde van de wedstrijd. Perez wint de grote prijs van Japan. In de speciale Red Bull livery voor Honda. Hamilton naar P2 komt vlak voor de finish voor Max Verstappen. Die pakt het laatste podium mooi voor Red Bull. Ook in die speciale Honda livery. Dus dubbelfeest bij Honda, dubbelfeest bij Red Bull. En dubbelfeest voor de wit gekleurde rode stieren natuurlijk. Wij zelf nog steeds op P9. De druk van Kimi Räikkönen dit keer. Want Ocon is weg. Want Vettel en Räikkönen hebben hem ingehaald. Zij rijden op diverse softbanden. Daar zit Räikkönen dan aan de buitenkant. Het is heel close voor de laatste punt. Maar wij houden vol. Dan doet Vettel daar in één keer een aanval naar de binnenkant. Is er voorbij. Het is hier een drag race. Beetje wielbengen met de Duitser. En Vettel is er voorbij voor P9. Wij dus naar P10. Maar we komen terug bij 130R. En wij laten hem natuurlijk keihard staan. Dat is gewoon P9. Wij finishen ook als P9. Wat een wedstrijd. Pakken 2 belangrijke punten voor het team. Een fantastische strategie. En we gaan ons opmaken voor de grote prijs van Amerika. Victory for the team from Milton Keynes then after a quality performance. What do you think it was, Ant, that gave them the edge over the competition today? Without a doubt, the safety car changed everything today. The key to their success was keeping calm and reacting to the situation quickly.
We've seen teams in the past throw away wins because they were too hesitant, but here they were decisive and that's allowed them to take the advantage. Here come today's winners. The team at Red Bull have done a phenomenal job recently. It's clear to see that they've put in the work and they should be proud of the victory they secured here. De uitslag van de grote prijs, Perez wint de wedstrijd, pakt ook bestand rittenpunt, Bottas naar P2, Verstappen naar P3, wij dus naar P9. En wij krijgen ook driver of the day van Anthony Davidson, 2 punten erbij. Dat is goed gedaan, Hamilton 4, Norris 5, Ricciardo 6, Sainz 7, Leclerc 8 en Vettel op P10. Armstrong naar P15. Schumacher 16, Russell 17, Alonso, Tsunoda en Gasly 20, 21 en 22. Stroll dus buiten de punten. Maar goed, dit was dus deze aflevering mensen. De grote prijs van Japan zit er alweer op. Heb jij genoten, beloon het dan zeker met een like. Heb jij niet genoten, dislike de aflevering dan en vertel me ook waarom je het niet leuk vond. Kan er iets verbeterd worden op deze aflevering of op mijn kanaal? Zet het dan in de comments neer. Ben jij nieuw op mijn kanaal? Abonneer dan voor meer wekelijkse F1 2021 My Team Creamed content. Schakel ook gelijk een belletje aan als je geen enkele aflevering van mij mist. Nog even het klassement. 40-40-40. Vettel, mijzelf en Stroll strijden om P10. En Alpine en mijn team strijden voor P7 in het constructeursklassement. Perez en Verstappen heel close. Maar goed, dat weten jullie allemaal wel. Maar goed, ik ga de video sluiten mensen. Nogmaals, ik hoop dat je genoten hebt. Abonneer voor meer zou ik zeggen en tot de volgende keer bij F1 2021 My Team Creamed. We gaan verder in de Verenigde Staten. Tot ziens!